Ligt dat in een regio waar je mag verhuren? Durf ik eigenlijk niet te zeggen. Dat zou ik aan de behandelend makelaar moeten vragen. Weet ik zo niet. Nee, oké. Nou, ik wacht even. Jongen die nou beter is, Dimitri van Hornbach, hè, voor die keuken. Ja. Die belde dus gisteren op. Ja. Antwoord ingesproken, voicemail. Vandaag is hij vrij, dus hij is 1,5 week thuis geweest. Oh. Vandaag is hij vrij en morgen kan ik hem weer bellen. Maar morgen begint hij pas om 1 uur. Dus in principe had ik morgen al in Breda wat kunnen doen in die keuken. Hè? Maar ik denk dat het nu heel snel gaat, dus ik plan het sowieso in dat eerst de huurders alles gaan opruimen. En dat ik toch al begin met het verwijderen van de kastjes. Ja. En morgenmiddag bel ik hem dan op. En de countertop, hè, Ja. dat bewaar ik tot het laatste, want dat hebben ze het langst nodig om te kunnen koken en zo. 179. Okay. That's a nice model. Nee. I bought ours 6 years ago, Macro, 99, eh? 4 pieces for less than 400. But they are expensive, eh? Tingin lang tayo, hindi mo na kau pirang. Bago mo yan sa Indo. Review pati may review man sa pati. Hindi kaya. Perfect on. Perfect on. Perfect. Ano an? Banana cake. Volgende halte, Centrum. Hi guys, kauwi ko lang ng bahay. So ayan. Ayan ang day tour ko ngayong araw. Kaya bye guys. Don't forget to subscribe.